Goedemorgen. Vandaag wil ik het eens hebben over een vraag die mij heel vaak gesteld wordt. En dat is, Nico, welke camera raad jij ons aan? Dat is een heel uitgebreide vraag. In het begin ben ik daar nog heel veel over in de weer mailen, heel epistels uittypen. Waarom ga je het gebruiken? Wat ga je doen? Denk je dat je dat gaat doen? En zus en zo. Hoeveel budget heb je? Dat zijn allemaal redelijk complexe complex niet, maar uitgebreide mailconversaties. Daar klopt heel veel tijd in. Op een bepaald moment heb ik zelfs eens een template uitgetypt per mail die ik gewoon standaard doorstuurde. Dat is ook een beetje onpersoonlijk en onpersoonlijk, dat is nu het laatste wat ik wil zijn. Wat heb ik dan eens gedaan? Een uitgebreide blogpost geschreven over mijn bevindingen en welk materiaal dat ik gebruik voor op reis, voor uitstapjes, voor wandelingen in de Ardennen, voor een citytrip en die zaken. En eigenlijk naar aanleiding van die blogpost wil ik vandaag eigenlijk een kleine update geven. We hebben het hier over niet professioneel werk, we hebben het hier over compactcamera's. Want waarom gebruik ik een compactcamera? Vroeger, in het begin, 10 jaar geleden, of daaromtrent, pakte ik altijd een rugzak mee, met 2 bodies misschien zelfs, met 4 lenzen en een statief. En dan puften wij doorheen heel de wereld, een dorp, een weiland, met al dat grief op mijn rug. Ik woog toen nog 20 kilo meer, ik pufte langs alle kanten. En als ik dan niet mooi zag, die zak op de grond, lens up en kijken, nee, andere lens, nee, en niet goed. Dat doet even en dan word je dat heel rap beu. En dan begin je steeds minimalistischer en minimalistischer te denken en te werken. Er komen kinderen bij in je leven. Je wilt meer genieten van de dingen die dat gaan doen zijn. En dan gaat het kleiner, kleiner, kleiner en minimalistischer. En waar komt dat dan uit? Dan komt het uit bij een klein compact cameraatje dat mooi in je borstzakje past. En als het moment daar is dat jij op een knopje drukt en nog eens op een knopje drukt en je hebt dat moment vastgelegd, of je drukt op het knopje en je begint te filmen en je hebt dat moment mooi meegenomen. Mijn allereerste favoriet die een beetje mijn hart heeft veroverd daarin is de Sony RX100 Mark III. Dat is al een aantal jaren oud, dat toestelletje. Maar ik kan u met 100% zekerheid vertellen dat dat nog altijd een topper is. En dat eigenlijk niet moet onderdoen voor alle nieuwere modellen. Het leuke eraan is, aan die toestelletje vind ik geweldig genoeg, dat heeft stiekem nog een viewfinder erin zitten. Dus je kunt af en toe eens daar lekker doorkijken en mooie beeldjes maken als je wat meer wilt focussen. Maar je kunt even ook gewoon uit de losse pols fotograferen. En het andere leuke eraan is dat dat een van de eerste toestelletjes was met een beweegbaar LCD-schermpje. Dus zodat je heel gemakkelijk je eigen kunt fotograferen, wat we allemaal heel belangrijk vinden tegenwoordig. Of leukere perspectieven kunt handhaven, waarin dat je laag, je camera laag houdt en op het schermpje kijkt. Fantastisch toestel, diafragma 1.8 op zijn breedste zoom. En als je helemaal inzoomt, gaat hij tot 2.8. Dus je kunt nog altijd een heel mooie onscherpte diepte houden. Ongelooflijk fan van dat toestel. Daar zijn heel veel opvolgers van gemaakt ondertussen. De 4, 5, 6, 7, ik weet niet waar dat we zijn. Om dan uiteindelijk te komen bij degene waar ik nu mee aan het filmen ben hier. Maar daar kom ik later op terug. Maar dit is een heel goed toestel. Hoe hard fan dat ik er ook van ben. Ik pak het nog vaak mee, maar het staat ook wel vaker in de kast. Want ik heb ook een ander favorietje gevonden. En dan gaan we over naar de Ricoh GR3. Dat is dan deze. Toestelletje is meer gericht op fotografen, straatfotografie.
Dat filmt, maar daar ga je geen wereldse dingen mee filmen. Het toffe aan die toestel is dat je dat, dat heeft een heel mooie kleurafwerking en dat is er echt op gericht voor straatfotografie te doen. Je kunt daar een aantal instellingen in doen, zodat je als je die knop snel indrukt, dat die focust op 1 meter of op 2 meter, afhankelijk van hoe dat jij fotografeert, zodat je toch nog altijd een zekere vorm van scherpte hebt en dat je toch echt wel candid shots kunt nemen. Ik denk dat ik de voorbije 2 jaar het meeste met dit heb gefotografeerd, privé. Het enigste nadeel aan dit toestel is dat dat geen beweegbare LCD-ken heeft. Nu, ik snap dat ook wel, want het is echt extreem compact. Oké, handje en hier is het en het is weer weg. Dat geldt natuurlijk hetzelfde voor die Sony, dat is hier, hup. Dat is niet groter dan een hand. Hè. Dus 2 toestellen, ongelooflijk fan van. Eigenlijk, als ik dat bij heb, dan ben ik zeker dat ik toffe beelden kan maken. Ik kan daarmee op wereldreis gaan en ik kan daar genoeg mee doen om alles mooi te documenteren. Maar dan zijn we uiteindelijk... we gaan nieuwe tijden in. En ik werk ook graag een beetje met video. En dat is de reden waarom dat ik eigenlijk sinds kort... ik vind een term niet mooi, maar ben overgeschakeld naar de Sony ZV-1, die vlogcamera, waar dat ik trouwens nu mee aan het filmen ben. Ik ga dat hier even proberen te tonen. Ik weet niet wat er goed uitkomt. Ja, dat is in deze. Dus ja, ik heb die al eens getest een tijdje geleden. Ik ben ook Sony-ambassadeur, dus ik kon die even checken en testen. En ik was er ongelooflijk fan van. Ik heb die dan teruggegeven, gelijk een brave burger. Maar dat bleef in mijn hoofd draaien. Het toffe aan dat toestel is ook, daar zit, als je de vlogkit neemt, daar zit een soort handvat bij, waar dat je heel gemakkelijk mee kunt filmen, selfies of foto's kunt trekken, maar ook naar de andere kant, dus niet altijd naar je eigen, maar naar de wereld toe, en gemakkelijk kunt filmen. Er zit een goede stabilisator in. En daar zitten heel veel snufjes in, die best wel aangenaam zijn om toffe beelden te maken. Ook nu, die doet gewoon eye-tracking, die focus blijft op mijn oog lopen. Dat vind ik fantastisch. Audio zit er goed ingebouwd, goede microfoon zit daarin gebouwd en je hebt gezien daarnet, dat scherm draait helemaal naar mij. Ja, ik vind dat fantastisch. Ik denk dat deze mijn nieuwe favoriet wordt om overal mee te pakken. Ik denk dat ik weet dat zeker, want ik heb het ondertussen al gedaan. Dat is hetgeen wat het betreft compactcamera's eigenlijk. Als je een van die 3 toestellen op zak hebt, die fotograferen ook allemaal in RAW, die filmen allemaal in een goede resolutie, dan gaat er heel veel geraken.